We hebben het vermoeden dat er mogelijk een explosief achterbleun is in de kluis. En jongen, wat we nu ontdutsen hebben, in de kluis is er een dwarsgevoen, een dwarske de grutte van een sigarendoos, om zo maar te zeggen. En wij denken dat er mogelijk nog een explosief in zit. We hebben de hele dag sporenonderzoek die zowel tactisch als technisch onderzoek die dat neemt natuurlijk heel veel tijd in beslag. Daarna hebben we nog de beeld nog een keer waarom wat er vannacht gebeurd is. En toen ben we tot de conclusie gekomen van dat mogelijk explosieven die de daders hier achterlaten dat die net alweer tot ontploffing bracht. Er zijn wel knallen jet. Er zijn explosieven gebruikt, dat is duidelijk. Dus wij denken dus dat er mogelijk dus nog een achterbleun is.